van ShareNL en dat is een kennis- en netwerkplatform voor de deeleconomie. Deeleconomie, dan moet ik gelijk aan Snapcar denken. Volgens mij is mobiliteit een goede markt voor de deeleconomie. Dat klopt, want we gaan tegenwoordig kijken naar van bezit naar gebruik. Er zijn veel te veel auto's in Nederland, om maar één voorbeeld te noemen. Dus die kunnen we veel beter benutten. We zitten gemiddeld met 1,2 persoon in 8 miljoen auto's in Nederland. Nou, iedereen weet wat dat voor effect heeft. Dus als we meer zouden gaan delen, dan zouden er minder auto's op de weg zijn. Zouden de auto's beter bezet zijn. En dan zou het een prettigere wereld zijn voor ons allemaal. En wat zijn de voorbeelden uit Nederland die echt een verschil maken op dit vlak? Er zijn heel veel voorbeelden die veelbelovend zijn. Want de deeleconomie op het gebied van mobiliteit is nog best wel klein in Nederland. Maar Together, denk ik, ridesharing voor zakelijke gebruikers is weer helemaal in opkomst. Daar geloof ik heel erg in. Maar ook initiatieven zoals wat je net zelf noemde, Snapcar, Green Wheels, et cetera. Dat zijn echt voorbeelden die het gaan doen in de komende jaren. En wat is daarvoor nodig? Want als je naar het buitenland kijkt, werkt het daar beter, werkt het slechter? Waarom gaan mensen het opeens wel of niet gebruiken? Ik denk dat het in Nederland net zo goed werkt als in andere landen. Je ziet dat het in Duitsland iets verder ontwikkeld is alvast. Maar er komen heel veel nieuwe dingen aan, denk ik. Ook weer fusion tussen verschillende modellen. Dus rij gratis in een auto als je passagiers meeneemt. En die betalen allemaal de prijs van een openbaar vervoerticket bijvoorbeeld. En dat zijn voorbeelden waar we met elkaar naar moeten kijken. En ook naar de zelfrijdende auto. Die wil je niet bezitten, die wil je gebruiken. En dat is niet waar iedereen over nadenkt. Maar daar moeten we wel met elkaar over nadenken. Heel mooi. En met wie zou jij in die zelfrijdende auto willen zitten? Ik denk dat een auto altijd een mooie plek is om goede gesprekken met elkaar te voeren. Dus eigenlijk met iedereen is het fijn om in een auto te zitten. Maar ik hoorde laatst iemand die het idee opperde dat burgers wat vaker van een stad wat vaker bij de burgemeester in de auto zouden mogen zitten. En dan meteen hun mening kunnen ventileren over de stad waar ze in wonen. En dat vond ik wel een heel mooi idee.